En de volgende artiest staat er al klaar voor. En ik weet dat het publiek daar heel enthousiast van wordt. Ik in ieder geval wel. Een dag na de release van haar soloalbum stapt ze in het vliegtuig naar Japan met de band Nightwish. Van Japan vloog ze naar de Filipijnen, vervolgens naar Zweden. Maar vandaag is ze hier. En zingt ze van dat nieuwe album 2 nummers. En ze begint met de eerste. Geef haar een heel groot applaus. Floor Jansen en Daydream! Close your eyes. Do you hear me when the noise stays out? Do you see me when the silence hits all the walls built around you? Do you feel me when the lights are out? Do you hate me when you're still in doubt and lost in all those words unsaid? I will not break you. Everything I said who can touch you. Everything I am if you can reach you. A daydream from a time when Wat een stem. Floor Jansen en Daydream. Dus ze komt even bij me staan. Gekleed in het zwart. Hi Floor. Ja. Hi, welkom. Wat fijn dat je er bent. Ja. Dat album, dat schrijf je in coronatijd. Dan heb je eigenlijk, ben je een beetje afgesloten van alles en iedereen. En dan komt het uit en dan blijkt het zo te appelleren aan mensen. Hun gevoel, wat ze hebben ervaren. Heeft het maakt het zo'n verbinding eigenlijk met de luisteraar. Had je dat van tevoren kunnen verwachten? Ja, ik ga ervan uit dat iedereen in dezelfde corona zat. Maar in die zin mag je nooit verwachten hoe iemand anders het gaat voelen. En niet het hele album is in de coronatijd geschreven. De helft ongeveer. Maar ik hoop natuurlijk dat wat ik voel... en ik denk dat wij samen een heleboel hetzelfde hebben meegemaakt. Allemaal op eigen manier. Ik vanuit Zweden. Hier in Nederland waren echte lockdowns. Hebben we in Zweden nooit gehad. Maar ja, ik had de pech muzikant te zijn. Dus ik zat sowieso wel in mijn eigen soort van lockdown. Ja, je kon niet reizen. Nee, precies. Dus en die spelen dus. En de hele wereldtour niet. En ja, dus je probeert iets te schrijven vanuit je eigen gevoel. En dan is het heel fijn als anderen zich daar
mee kunnen identificeren. En zit er een groot verschil tussen die nummers die je dan in coronatijd hebt geschreven en de nummers die je niet in coronatijd hebt geschreven? Niet per se zo, maar ook direct na corona. Het is niet dat het dan meteen voorbij is. Dus bijvoorbeeld Daydream is er nageschreven, maar gaat er wel over. Ja, precies. Ja. Can You Hear Me? Ook wel de oproep aan de mensen die ernaar luisteren om na te gaan, word je wel genoeg gehoord? Heb je de verbinding die je wil met de mensen om je heen? Ja, eigenlijk was de bedoeling dat ik dat aan mezelf schreef. Ik heb dat echt aan mezelf, hoor ik mezelf eigenlijk nog wel. In een soort halve identiteitscrisis in mijn comfy pants op de bank. Van die performerskant, die is gewoon helemaal weg. Hoor je mij? Besta ik nog wel? Ben ik nog iemand als ik niet meer op dat podium sta? Nou, zo erg me ook weer niet. Maar gewoon omdat je het zo mist. Dat er zo'n deel van jezelf niet meer eruit kan. Dat een soort oproep is aan die kant van mezelf, als het ware. Ja. En My Paragon. Het eerste album, of eerste nummer op het album, maar het laatst geschreven. Ja, de missing puzzle piece eigenlijk. Ja. Ik vind een album is eigenlijk een beetje zijn puzzelstukjes. En zeker omdat dit het eerste album is wat ik solo gemaakt heb. Hè. Dus er was niet een voorbeeld van het moet ongeveer klinken als dat. Meer een voorbeeld van het moet vooral niet klinken als iets wat ik vooral al gedaan heb. Mm-hmm. Niet zozeer omdat ik dat niet leuk vind, maar omdat ik dat al gedaan heb. En omdat ik nog steeds in Nightwish zit, grote band. We doen muzikaal alles wat mijn hartje zich kan begeren. Dus dat doe ik dus al. Wat ga ik dan doen en hoe klink ik als het niet metal is? Dus ik had daar een idee bij, maar eigenlijk was het stukje voor stukje opbouwen aan een plaatje. En tegen de tijd dat we er bijna waren, was dus My Paragon nog de missing link. Het missende plaatje om het totaal te maken. We hadden een idee voor welke sound we ongeveer wilden, wat voor type liedje. Maar ook textueel viel die helemaal op zijn plek. En toen was dus het plaatje letterlijk en figuurlijk klaar. En een Paragon, ik wist niet wat het was. Dus ik heb het even gegoogeld. Kijk. Een beroemde diamant, is het die? Want er waren 5 opties. Oh. Is het de diamant? Nee, die is het niet. Oh, ik heb het helemaal verkeerd gegoogeld. Het leek me het was of een dorpje in Nebraska of een... Oké, misschien het woordenboek. Omdat het, in mijn... waarschijnlijk is het dat dan ook inderdaad allemaal. Maar Paragon is ook het ultieme voorbeeld van iets. Het ultieme streven. Daar staat het voor. Mooi. Ja. Ik wil je uitnodigen om het te komen zingen voor ons. Ja, en je heel hartelijk bedanken dat je hier bent. En ik wil mijn publiek vragen om een heel groot applaus aan jou te geven. Dankjewel. En geef een groot applaus. Ja. Floor Jansen. En ze zingt My Paragon. One day is a dream, but one day is today. I'm already there. Every day's a chance. Life is like a wicked dance. Every day is yours. Always wanting more. I'm already there.
my paragon. Oh, my dream is now my paragon. Hold on to your dreams, hold on to yourself, hold on to you, big girl. Look up your hill, look into yourself. You are your paragon. My Paragon. Floor Jansen en Jolanda zegt, ik kan niet wachten tot maandagavond. Dan komt Floor naar Groningen. Heerlijk genieten met mijn man. En ja, als je er nog veel wil zien. Vanaf mei zal ze toeren door Duitsland, Oostenrijk, Zwitserland. 6 juli Royal Park zijn nog een paar tickets. En dan nog in Caprera Bloemendaal op, weet ik niet, later dit jaar. En 8 december een show in de AFAS in Amsterdam. Dus als je er wil zien, ben erbij.